eigenlijk een officiële opening van deze laatste tunnel met uw ontwerp erin. Wat vindt u ervan? Is het geworden zoals u wilde? Ja, het is wel een opluchting hoor. Dus het is een lang proces geweest. Met name deze laatste tunnel. Die heeft geloof ik 3 jaar op zich laten wachten. Dus het is altijd fijn dat die er dan eindelijk is. Ik vind deze tunnel mooi, omdat heel veel kunstwerken zijn. Ik vind deze tunnel zo mooi met die kleuren. Ik vind het mooi, omdat ze hebben allemaal verschillende kleuren. En dat vind ik dus nou zo mooi aan. Deze laatste tunnel, die gaat eigenlijk over het verbleken en verkleuren. Dus alles wat je buiten neerzet verbleekt op een gegeven moment. Van auto's tot dakpannen tot posters. En iedereen kent die effecten wel. Het wordt meestal vaal en blauw en grijzig. Dus eigenlijk gaat dat net zoals die andere dingen, maar deze wel in het bijzonder, gaat ook voor een deel over het kijken zelf. Dus het heeft geen onderwerp, maar het test je ogen bijna als je er langs fietst. Want zie ik dat nou goed? Ik vind het altijd leuk dat er zo'n dakje boven zit. Het is interessant en die kleuren vind ik ook wel echt zo mooi. De kleuren vind ik mooi en er zit ook een lievelingskleur tussen. En groep 3 van OBS de Pionier, die mocht dat voor het eerst bekijken. Wat vond je van de reacties? Heb je er wat erover gehoord? Nou, ik vond het fantastisch. Die kinderen die vliegen er vol in. Hè? Dus die beginnen ook meteen helemaal met hun hele lichaam. Smijten ze zich tegen die tegels. Dat is natuurlijk een soort bijna haptische en lichamelijke reactie op zo'n ding. Dat is echt fantastisch, vind ik. En ik heb ze toen die groep een beetje uitgelegd eigenlijk. Hè? Hoe het in elkaar stak met dat ontwerp. En toen stelde ik ze ook de vraag van, hoe denken jullie nou dat het komt? Is het nou omdat het in de schaduw zit of denk je dat die tegeltjes echt wat donkerder zijn? Toen hoorde ik beide antwoorden eigenlijk geschreeuwd worden. Dus dat was eigenlijk precies wat ik graag wilde horen.